college. Yo. Als je hoger haalt dan een 7, krijg ik een zak snoep. Ik hou van cola, flesjes en zure matten. Ik heb een gesprek met Steenkamp. Dat weet ik. Heb ik met Steenkamp gepraat. Wat heb je over mij gezegd? Gewoon hoe het zit. Met je vader en zo. Ja, Jairo, dan word ik uit huis geplaatst. Ik red me prima, hoor. Hij zei laatst dat als ik bij hem weggehaald zou worden, dan weet hij niet meer wat hij moet doen. Nou. Goed, hoor. Geen ruime voldoende, maar wel een voldoende. Ik heb namelijk Jairo gesproken en die heeft over je vader verteld. Ik had het zo graag veel eerder willen weten. Ja, mijn vader is af en toe inderdaad best wel somber. Ik ben gewoon bang dat ik uit huis word geplaatst. Heb je daarom niks gezegd? Want dat gaat echt gebeuren, Levi, echt. Totdat het ineens gebeurt. Serieus? Ja. Ik had vroeger ook een moeder die heel erg somber was en ook last had van angststoornissen. Mijn vader is er nog steeds super slecht aan toe. Hij durft de deur niet eens uit. Ja? Zat je hier de hele tijd al? Maar is het goed of slecht nieuws? Ze gaan een plan maken. Ja, en we krijgen hulp in huis. Het is dus best wel goed gegaan. Als je wilt, kun je zo vaak komen eten bij ons als je wil. Ilja. Ja, erg goed, zoals altijd, hè? Levi, kijk eens. Beetje opvallend dat jij dezelfde spelfout hebt als Ilja, hè? Maar een grapje, hoor. Dat is hartstikke sterk. Heb je hulp nodig? Vraag een ander, hè? Wat heb je? Een 7 min. Zie je? Een dikke vette 8. Kom maar door met die zak snoep. Nee, omdat ik een dwangmatige leugenaar ben. Sowieso niet slim om vrouwen boos te maken, hoor. Daar weet ik alles van. Nee, thanks. Volgens mij was dat mijn drop. Kijk eens. Thanks. Je kan blijven eten. Mijn moeder vindt het helemaal prima. Gaan we dan dat ene eten met die hete saus? Nice. Ik moet dit afgeven. Dat kan ik doen. Het voelt niet alsof ik er alleen voor sta of zo. Heb jij een leuk idee voor een video? Ja. Ik snap echt niet hoe hij dit heeft volgehouden. Hij maakt zich steeds zorgen om zijn pa. Dan moet hij de boodschappen doen, opruimen, koken. I'm sorry. I can't.